Het wie het betiden een lietse vraat en hak door de mist. En die mist die joeg ik gladens en ik een lege temperatuur, want dan vriest het samen bij 1 of 2 graden. Maar de zinnen erbij laat de temperatuur boven 0. En dat is ik het gevaarlijke van het waar. Uiteindelijk ging ik beter zeggen, het blijft voorlopig gevaarlijk voor het verkeer. Joen en vannacht. Ja, opkledings, maar ik mist, dichte mist en een lege temperatuur. Ik denk dat we op het Vesterloon uitkomen zomaar bij de min 4 of min 5 graden heen. Op de Eiloon een temperatuur zat tussen 0 en min 2 en dat had te krijgen met de windrichting. Eerst nog zuid-zuidwest, maar let het toch wel wat meer uit zuidoost dan zuid. Nou, en de wind is er haast net. Morgen we beginnen met de kans op gladens, met de kans op mist of dichte mist. En die mist kan ik nog wel eens lang volhouden. Dan komt er een skiere zinnen tussen terug of die komt er helemaal net terug. En dat maakt het verschil in temperatuur. Op de Eiloon zijn 3, 4 graden in de plus, daar heb ik wat meer zinnen. En op het Versloon 0 en min 2, de legere temperatuur in het zuidoosten. De wind uit het zuiden en zuidwesten waai, let er wat meer zuidoost en oost en die zal zwak wijzen. Zorgen we dan naar het waar van Waasje, Toonsje en Vreed? Ja, het blijft koud. In de nacht van Tiesje op Waasje, matige frost, min 5, min 6 graden. En Waasje, het werden daar maar mist, misschien een beetje zinnen. Temperaturen om het vriespunt krijgt wat onder. In de nacht nog lichte frost. Toonsje komen de eerste sneeuwbuien nog weer te vastgien. Blijft het gevaarlijk, maar kans op gladens en soms min zicht. En op Vreed, sneeuw en rein. Ja, zo blijft het maar wat kwakkelien. We moeten morgen maar weer even in het Waasje.